Nederland stelt 3M aansprakelijk voor de PFAS-schade in de Westerschelde. En plassende toeristen zijn een oplossing tegen de droogte. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. In de buurt van Terneuzen is de bouw van 5 kleine woonunits, ook wel Skavehuizen genoemd, begonnen. Op een afgezonderde plek komen hier voornamelijk daklozen uit de gemeente te wonen die niet meer welkom zijn in een normale woonwijk of bij de daklozenopvang, omdat ze voor overlast zorgen. Op deze plek moeten ze komen in de schaduw van de Sluiskilbrug in de Koegerspolder. 5 woningen voor hardnekkige overlastgevers. De leidingen en fundering voor de Skavehuizen worden nu aangelegd. Het zijn aparte woonunits met een slaapkamer, badkamer en een woonkamer-keuken. Waar over het algemeen 1 persoon in gehuisvest wordt om hier te komen wonen. De mensen die hier straks komen te wonen zorgen voor overlast in normale woonwijken en zijn ook niet meer welkom bij de daklozenopvang van het Leger des Heils. Voor wat voor overlast zorgden zij dan? Ja, dat is wisselend. Hè. Het kan een ander dag-nachtritme zijn, het kan vervuiling zijn, het kan verzamelwoede zijn, het kan overlast voor de buurt, voor de mensen die daar wonen. Ja, en eigenlijk willen we dat niet. Woongoed werkt samen met een andere wooncorporatie, de gemeente Terneuzen en het Leger des Heils in dit project. De gemeenteraad stemde eerder al in met het plan waar een prijskaartje van bijna 3 ton aan hangt. Woningcorporaties zijn er om mensen huisvesting te bieden die dat zelf niet kunnen. En daar hoort deze groep ook toe. Alleen willen we dat wel op een goede manier. En dat mensen ook op een goede manier met elkaar samenleven. En dat lukt hen dan over het algemeen niet. Waardoor we ze hier wellicht een goed perspectief kunnen bieden op een duurzame woonomgeving. De gemeente is eigenaar van dit stuk grond. Vandaar dat er ook voor deze locatie is gekozen, want dat scheelt onder meer in de kosten. Bovendien staan er hier geen bedrijven in de buurt of andere woningen. Alleen daar staat er een gebouw. En dat is ook van de gemeente. En daar zitten onder meer BOA's in. Toezicht op de dagelijkse route. En dat vonden we ook wel een goede voorwaarde. Niet zozeer voor de mensen die komen te wonen. Maar we willen ook een beetje toezicht hebben op wie komt ze bezoeken. In Zeeland is de woonvorm nieuw, maar in andere gemeenten zijn er al Skavehuizen. Zoals hier in Rotterdam en Dordrecht. De klachten zijn beperkt, maar de wethouder van Terneuzen vindt het wel belangrijk om de boel in de gaten te houden. Het Leger des Heils is hier ook in de begeleiding. Dus ik denk dat we goed moeten kijken naar de bewoners op zich. En misschien dat het wel eens escaleert. Ja, daar moeten we natuurlijk de goede gesprekken over hebben. Anderzijds weten we ook dat het zijn nou 5 units. Maar we kunnen eigenlijk nog een veelvoud gebruiken, want de problematiek is best groot. Het is gewoon heel moeilijk om deze doelgroep op een fijne manier te huisvesten. De wethouder denkt dan ook dat er in de toekomst nog 5 woningen bijkomen. De eerste woningen moeten na de zomer klaar zijn, zodat de bewoners ervan in ieder geval in de winter een dak boven hun hoofd hebben. De Nederlandse staat heeft chemiefabriek 3M officieel aansprakelijk gesteld voor de PFAS die het bedrijf jarenlang heeft geloosd in de Westerschelde. Als het aan minister Harbers van Infrastructuur en Waterstaat ligt, draait 3M op voor de schade die de lozingen hebben aangericht in de Westerschelde. Gedeputeerde Dick van der Velde is blij met de stap van het Rijk. Laten we hopen dat het succesvol gaat zijn en dat die partijen die inderdaad schade hebben ondervonden, dat die op de een of andere manier daarvoor gecompenseerd worden. En wat of de uitslag daarvan gaat zijn, van dat hele traject, ja, dat is nu natuurlijk gewoon hartstikke onzeker. Maar het is goed, nogmaals, om te constateren dat er vanuit het Rijk aandacht voor is, dat die deze stap willen zetten. En dat is misschien in ieder geval ook een hart onder de riem van die mensen die schade hebben ondervonden. Ik heb vanmorgen nog even mogen terugluisteren naar een uitzending van de NPO 1, waar een van de vissers aan het woord is geweest. En ja, daar kun je dus echt horen hoe schrijnend het soms kan zijn. Door 3M aansprakelijk te stellen wil het Rijk op den duur geld zien voor alle onderzoeken en kosten die Rijkswaterstaat heeft gemaakt, maar ook voor de Zeeuwen die gedupeerd zijn. Hoewel het nog wel een tijd kan duren voordat 3M met geld over de brug komt, is de aansprakelijkheidsstelling wel een grote stap, volgens politiek verslaggever Pim van den Bergen. De minister heeft al een hele tijd geleden een uitnodiging gehad van 3M om eens even te komen praten. En hij heeft op deze manier gereageerd. Nou ja, dan is de toon van zo'n gesprek wel gezet. Dan is het vervolgens aan 3M om te reageren. Gaan ze betalen, gaan ze schikken of gaan ze naar de rechter? Persoonlijk denk ik dat ze dat laatste gaan doen, maar je weet het maar nooit. 4 dagen na de lancering heeft de provincie de stekker uit de competitie getrokken voor een nieuwe naam voor de Hedwige en Prosperpolder.
Grenspark Groot-Saaftingen, dat onder de provincie valt, was op zoek naar een nieuwe naam voor het gebied, omdat het geen polders meer zouden zijn. Dat schoot veel Zeeuwen in het verkeerde keelgat en ook een aantal politieke partijen waren er niet over te spreken. Ze vonden dat er te weinig tot geen rekening werd gehouden met de gevoelens die nog leven rondom de ontpoldering. Dinsdag liet gedeputeerde Anita Pijpling weten dat de tijd nog niet rijp is voor een nieuwe naam en besloot de competitie dus te beëindigen. Voor het tweede jaar op rij komt de winnaar van de nationale voorleeswedstrijd uit Middelburg. Woensdag vond de 12-jarige Danisha Bah uit Middelburg de voorleeswedstrijd in Utrecht. En donderdag werd ze feestelijk onthaald door haar school. Met een glimlach van oor tot oor werd de kerstverse nationale voorleeskampioen vanochtend op het schoolplein van de Cipressenhof onthaald. En dat was voor haar één grote verrassing. Ja, supercool. Ik had het echt niet verwacht. Mijn moeder zei ook gewoon, ja, we gaan met de fiets naar school. Maar opeens staat mijn meester voor de deur met een autootje. Want als je de beste van het land bent, hoort daar een feestje bij. En de adrenaline van gisteren giert nog door haar lijf. Ja, ik heb er echt van genoten gewoon. Omdat het gewoon voor zo'n groot publiek ook echt gewoon... En dat ik al zo ver ben gekomen, vond ik al gewoon supercool. Haar specialiteit is dat ze presteert op het moment dat het moet. Van tevoren praat ik met haar en zegt ze, oh, ik ben heel zenuwachtig, meester. En ik bibber soms een beetje en mijn nagels al. Maar als ze eenmaal gaat zitten en ze gaat voorlezen, neemt ze iedereen mee. En daar was haar hele klas gisteren in Utrecht getuige van. Ik vind dat echt superleuk. En ja, ze zit ook naast mij en het is ook mijn vriendin. En ik ben echt trots op haar. Heel gaaf. Ik had nooit verwacht dat ze zo ver zou komen. En dan is het ook nog voor de tweede keer op rij dat iemand uit Middelburg de nationale voorleeswedstrijd wint. Volgens mij hadden ze, toen ze gisteren de winnaar uitriepen, niet door dat het weer Zeeland was. Ze hebben gewoon onafhankelijk gekeken. Maar het was wel leuk, want die winnaar van vorig jaar, Guus van de Regenboogschool, die was er ook. En is nog even samen met onze kampioen Danisha op de foto geweest. Dus dat was wel heel leuk. Het hele ecosysteem in de Noordzee loopt mogelijk gevaar door de lozingen van PFAS in de afgelopen jaren. Dat concluderen onderzoekers van de Universiteit Antwerpen op basis van metingen die ze in 2018 hebben gedaan in jonge vis, krab en garnalen. De wetenschappers pleiten voor meer onderzoek. Ongeveer een jaar geleden adviseerde het RIVM om geen vis en geen garnalen meer uit de Westerschelde te eten. Dit vanwege de hoge concentraties PFAS. Dat zou dan gelden voor het water vanaf Antwerpen tot de Lijn, Vlissingen, Breskens. Maar PFAS trekken zich natuurlijk helemaal niets van denkbeeldige grenzen aan. En de vraag is dan ook, wat betekent dat voor de vissen en garnalen die daar helemaal gevangen worden? Een gedeelte van dat antwoord komt vanaf hier, de Universiteit Antwerpen. Marinebioloog Cara Bijns en milieutoxicoloog Timo Groffen zagen dat er nog weinig bekend was over PFAS-verontreiniging in de zuidelijke Noordzee. De meest recente studie toen dateerde van 2003. En dat is eigenlijk waarom dat we deze verkennende studie op poten hebben gezet. Op 10 locaties voor de Belgische kust en de monding van de Westerschelde werden jonge vis, krab en garnaal gevangen en geanalyseerd. Ik denk het meest opvallende was dat zowel PFOS en PFOA nog steeds de meest voorkomende componenten zijn die gemeten werden in de vis en in de garnalen. Maar dat we wel zien dat ten opzichte van een vergelijkende studie die in 2003 werd uitgevoerd, dat die concentraties wel al veel lager liggen. Sinds 1 januari 2023 zijn er officiële maximumwaarden voor 4 soorten PFAS in vis, krab en garnalen. Uit het onderzoek van Bijns en Groffen blijkt dat een behoorlijk percentage van hun monsters, garnalen en krab 1 of meer van die maxima overschrijden. Maar voor de garnalen kunnen we wel zeggen dat van 1/3 tot 1/2 van de stalen de norm overschreden werd. De hoeveelheid overschrijding is natuurlijk wel heel hoog. Dat betekent eigenlijk dus dat in de helft van de garnalen die je vangt, die eigenlijk niet geschikt zijn voor consumptie. En ik denk dat daarom ook meer onderzoek nodig is vanuit onder andere Vlaanderen, maar ook Nederland. Om te kijken in welke mate dat de garnalen en de consumptie van de garnalen bij kan dragen aan de humane blootstelling. En dat daar ook dus bijvoorbeeld risico's aan verbonden zitten. Cara Bijns deelde de resultaten in een artikel op een wetenschapswebsite.
Ze stelde daarbij dat forever chemicals, zoals PFAS genoemd worden, het Noordzeeleven bedreigen. Tot nu toe, de PFAS-problematiek, werd er voornamelijk gefocust op de humane risico's dat ze met zich meebrengen. Ik vind dat het ook belangrijk is om de ecologische risico's meer in aandacht te brengen, omdat er op dit moment eigenlijk niet geweten is wat de langdurige impact van PFAS op een geheel ecosysteem eigenlijk is. Het Antwerpse onderzoek laat dus zien dat er te veel PFAS zit in garnalen die ten westen van Vlissingen-Breskens zijn gevangen. Maar er is op het onderzoek nog geen enkele reactie gekomen. En dat terwijl er alle aanleiding toe lijkt te zijn. De oplevering van de nieuwe sluis in Terneuzen heeft opnieuw vertraging opgelopen. De planning is nu dat de sluis eind volgend jaar klaar is. Dat is ruim een half jaar later dan eerder gepland en 2 jaar later dan bij de start van de bouw werd gedacht. Eerder liep de bouw al vertraging op door de vondst van PFAS, het verwijderen van objecten in de grond en de coronacrisis. De effecten daarvan werken nog steeds door, waardoor de oplevering opnieuw is uitgesteld. Niezen, jeukende ogen, moe zijn. Het hooikoortsseizoen is in volle gang en dan kan je maar het beste in Zeeland zijn, zo blijkt. De lucht is relatief schoon als die aan de kust aankomt, bij de meestal westelijke winden, zuidwest, west en noordwest. En dat betekent dus dat de kuststrook, en dus ook Zeeland, relatief minder last heeft van lucht die al met pollen is bevuild, om het zo maar te zeggen. Dat we juist nu midden in de piek zitten, komt door de koude lente. En nu wordt het wat warmer, zie je nu ineens die groei een spurt nemen. En dat betekent dat die grassen ook gaan bloeien, want die willen zich voortplanten. Over 2 maanden is het ergste qua graspollen achter de rug. Voor veel Zeeuwse eindexamenleerlingen zit het erop. De periode van peentjes zweten, op het laatste nippertje nog wat van de stof proberen te blokken en doodse stilte in gymzalen vol tafels en stoelen. Vrijdag waren voor de meeste scholen de laatste examens. Op het menu stonden Frans voor het VWO en aardrijkskunde voor de HAVO. Bij de CSW in Middelburg voelen de laatste loodjes wel echt het zwaarst. Ik vind de laatste loodjes wel zwaar, maar het uitzicht op vakantie dat haalt me er wel doorheen. Ben je blij dat het er straks op zit? Heel blij. Ik ben echt heel erg nerveus geweest de afgelopen weken. Ik ben heel blij dat het over is. Bijna over. Ja, het is echt de laatste loodjes nog. Ja. Eindelijk. Mocht even duren, maar kunnen we eindelijk feesten. Ja, ga je feesten? Ja, ik denk het wel. Vorige week 18 geworden, dus nu mag het eindelijk... Dus dan toch even goed van nemen, denk ik, dit weekend. Ben je nog zenuwachtig voor die laatste? Ja, wel een beetje. Maar de lastigste examens heb ik gehad, dus de stress zit er wel een beetje vanaf. Welke was het lastigste, denk je? Ik dacht eerst economie, maar toen ik klaar was met wiskunde was dat wel de lastigste. Ik denk aardrijkskunde. Ik vond Nederlands vond ik wel lastig. En Duits. Hoe denk je dat je ervoor staat? Het is wel... ik heb een paar correctievoorschriften doorgenomen. En ik zou willen zeggen dat het op zich wel goed ging. Maar goed, je weet maar nooit zeker. Hoe schat je het in? Hoe sta je ervoor? Krijg jij dan straks op 14 juni dat telefoontje van... je mag je rugzak in de vlaggenstok hangen? Nou, ik hoop natuurlijk dat ik met goed nieuws gebeld word, maar ik heb wel een goed gevoel. Ik heb een aantal examens nagekeken en dan denk ik wel dat het goed is gegaan. Ja, ik vind het heel lastig om te zeggen, toch? Of dat goed gaat of niet, ja. Dus ik heb op veel dingen kan ik wel antwoord geven. Dat ben ik niet zo moeilijk in. Maar of het ook goede antwoorden zijn, dat is natuurlijk lastig. Maar ik denk dat het wel goed komt, denk ik. Afgaande op de klachten die binnen zijn gekomen bij de Landelijk Actiecomité Scholieren... waren de examens wiskunde bij VMBO en geschiedenis voor de HAVO de moeilijkste examens. In totaal zijn er zo'n 4000 Zeeuwse klachten binnengekomen bij het meldpunt. De populatie muskusratten in onze provincie neemt steeds verder af. Na jaren van jagen worden de muskusratten op Tholen, Noord-Beveland en Schouwen-Duiveland zelfs helemaal niet meer gevonden. En dat is goed nieuws, want de knaagdieren maken veel kapot en moeten dus volledig verdwijnen uit onze provincie. Hij is leeg, hè? Ja, hij is leeg, dit keer wel. Dat is ook de bedoeling, geloof ik. Dat klopt, dat is de bedoeling. Jaren terug had ik altijd wel wat vangst hier, deze kreek. En de laatste jaren heb ik er niks meer, dus we gaan de goede kant op. Muskusrattenvanger Christian van Zielst jaagt al 20 jaar op muskusratten op Tholen. Hij plaatst klemmen en kooien langs oevers. Dit is een koniebeerklem. Dus dit plaats ik voor de hol voor de bouw van de muskusrat. Dus de muskusrat die zit hier in de slootkant. En ik heb heel die kant afgetrapt en dan vind ik een grote pijp. En dan zet ik dus een klem voor. En dan zwemt hij daarin en dan klapt hij dicht.
Vanwege zijn bont is de muskusrat ooit vanuit Noord-Amerika naar Europa gehaald. Wat is er nou zo kwalijk aan die muskusrat? Ja, het grootste probleem is dat hij ontzettend veel graaft. Hij graaft dus 12 kruiwagens grond gemiddeld per jaar weg. En met een grote kans op inzakken. Dus dat de kanten instorten. En daardoor wordt dat beestje bestreden. De laatste tijd lukt dat goed. Zijn klemmen en kooien blijven leeg. Nu bent u al 20 jaar muskusrattenvanger. Ja, klopt. Eindelijk is het hier gelukt om de muskusratten uit te roeien. Wat is het gevoel? Je hebt wat bereikt, zeg maar. Vroeger zaten ze echt in ieder slootje. En dat is nu helemaal niet meer aan de orde. Dus je hebt tijd om andere dingen te doen, wat collega's te helpen. Ja, want zijn gebied mag dan muskusratvrij zijn. Op Walcheren, in de Zak van Zuid-Beveland en in Zeeuws-Vlaanderen leven de muskusratten nog. Christian weet hoe ook daar de muskusrat uitgeroeid moet worden. Veel inzet, veel inspanning, veel uren maken. Er bovenop blijven zitten in principe. Kijk, als je een populatie hebt van 100 ratten, dan is het makkelijk om terug te zakken naar 10. Maar het fijnste van het vak is om de laatste 10 te vangen. Dat is het lastige. En daar worden veel dingen bij ingezet de laatste tijd. Er zijn provincies bezig met speurhonden. Er zijn waterschappen bezig met drones. Er worden monsters van het oppervlaktewater genomen om te kijken of er sporen van muskusratten in zitten. Dus met die technieken proberen we de laatste te pakken. En daarna is het zaak om de gebieden onder controle te houden. Doel is om uiteindelijk in 2034 een muskusratvrij Zeeland te hebben. Door de vele neerslag van de afgelopen maanden hebben boeren voorlopig geen last van de droogte, zoals in de afgelopen zomers. Toch wordt water achter de hand te hebben als noodzaak gezien. In Sirooskerke op Walcheren ligt een waterbassin met een inhoud van bijna 20.000 kuub klaar voor drogere periodes. Die wordt grotendeels gevuld dankzij de wc-bezoekjes van campinggasten. Jos Westerbeke is een campinghouder met veel oog voor technische ontwikkeling. Hij bedacht een manier om afvalwater van zijn camping in tijden van droogte aan boeren te kunnen verkopen. Wij hebben een decentrale waterzuivering staan en daar zuiveren eigenlijk al het rioolwater mee wat op de camping geproduceerd wordt. En dat water wordt volledig gezuiverd, de medicijnresten worden eruit gehaald en zo wordt het ingezet voor de agrarische sector. Zoals je ziet is dit water ook echt vol met ontlasting en onderdelen van het riool. Maar door deze micropack wordt het weer bruikbaar. Kraakhelder water. En zo zijn er dus meerdere stromen richting het waterbassin. Dan hebben we nog een tweede stroomwater, dat is eigenlijk regenwater. Dat komt eigenlijk via de sloten, wordt dat doorgepompt naar het bufferbassin en een deel gaat naar de hydroflux. Daar spoelen we het toilet mee door en de wasseretten. Dat wordt door de micropack schoongemaakt, medicijnresten eruit gehaald en dan gaat het uiteindelijk ook naar het bufferbassin waar het toegepast kan worden voor de agrarische doeleinden. Vervolgens wil Westerbeke zijn water dus aan boeren die met droogte kampen verkopen. Maar de laatste tijd is er juist veel regen gevallen. Het eet geen brood, zeg maar. Kijk, en misschien komt er een periode aan dat het straks nog wel nodig is. Dat weten we allemaal niet. Dus het is een stukje risico, maar dat is altijd ondernemen, denk ik. In het Pinksterweekend zorgen ruim 2000 campinggasten op de wc en in de douche in ieder geval dat het waterbassin bij de camping gevuld blijft. Ja, en nu maar hopen dat er niemand aan de dunne is. Goed, tot zover deze Zeelandweek voor nu. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.